Een spannend moment voor je hier, denk ik. Ja, absoluut ja. Ik heb helemaal vertrouwen in de man hier, maar ja, het is toch 30 ton ijzer wat in de heken hangt. Dus ja, ik denk net dat het misgaat, maar het is altijd spannend natuurlijk. Ja. Wat is er nog zo bijzonder aan deze trein dat er behouden worden moet? Dit type locomotief, dat het rieden op drachten. Dus dat is voor u als treinhobbyisten is dat een heel bijzonder gegeven, zeg maar. En deze locomotief die symboliseert zeg maar, het verliezen van drachten als spoorstad, zeg maar. En ja, helaas is de dracht nog geen spoorstad meer, maar nou ja, we willen het zo weer een beetje weer ombrengen, zeg maar. Hij komt daar op het terrein van Philips te staan. Ken de meesten hem dan ik zien? Ja, de meesten kennen hem heel goed duidelijk zien. Kerst hem mooi vanuit de Lange West, kerst hem zien. Kerst hem zelfs vanuit de Noorderheugewijk, kerst hem heel goed zien. Dus die op een hele markante plek, zeg maar. Vooral als richting op de Noorderheugewijk, richting het zuiden is, dan kerst die locomotief heel mooi zien. Het ziet er heel mooi daar op het Philips terrein, dus het ziet er hartstikke mooi uit. Het is natuurlijk een oudere locomotief, maar ik wat rustiger. Wordt er ik nog opknapt? De komende maanden wordt er opknapt, door onze vrijwilligers. We zijn totaal zo'n 10 vrijwilligers, inclusief het bestuur. En die knappen de locomotief op, dus we flink skeren en weer kwasken. Dus, Dit is je eerste project. Wat is het vervolg? Het vervolg is dat we iets met een tram gaan doen in het centrum van Drachten. En ja, dat wordt nog een hele tour, want we moeten nog echt een oude tram zien te vinden. En dat is heel moeilijk. Locomotieven die ben wat dat betreft nou ja, wat naaier al nog. Dus de locomotieven voor 60 graden, maar trams dat van voor de oorlog, dus dat is wat moeilijker te vinden. Of we gaan iets naaimaaien of we moeten nog iets vinden wat oud is. Dit moet het begin worden van de heropstanding van Drachten als spoorwegstad. Nou, uiteindelijk wel. Ja, en ik hoop uiteindelijk dat er ooit nog eens een riedende trein komt, hè, als treinhobbyist. Maar ja, goed, dat is wat een groter plan is, maar daar moeten wij eens maar net om vertellen.